Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Er is sprake van een gespannen situatie binnen de gevangenis SDKK. Dit heeft voor een deel te maken met de conflict tussen gevangenisbewaarders en de minister van Justitie over het nakomen van eerder gemaakte afspraken. Andere gevangenisbewaarders maken zich meer druk over het feit dat er te weinig aandacht is voor resocialisatie van de gevangenen. Daarbij komt nog het probleem van de drones. Regelmatig verschijnen die boven de gevangenis en zorgen voor veel problemen op het gebied van veiligheid en zorgen ook voor een onzekerheid binnen de gevangenis. Uitgaansgelegenheden La Tasca en Hotel Carlos aan de Frederikstraat in Otrabanda zijn gesloten. Dit als gevolg van een controle op het gebied van veiligheid. Er wordt aan verschillende eisen niet voldaan. Er zouden niet voldoende vergunningen zijn. En ook werden er brandblussers gevonden met valse labels. Niet lang geleden werd er een grote hoeveelheid Trago-meisjes aangehouden in de twee uitgaansgelegenheden die nu voorlopig de deuren moeten sluiten. Gisteren werden de straffen uitgesproken in de zaak Spoens. Dat gaat over een moord op 25 januari van dit jaar, waarbij de 24-jarige Giangelo Zimmerman om het leven kwam. Gisteren werd Frangelon Leker van 20 veroordeeld tot 8 jaar gevangenisstraf wegens betrokkenheid bij de zaak. En de 41-jarige David Statie werd veroordeeld tot 4 jaar gevangenisstraf. Tegen hem was 18 jaar geëist, maar de rechter achter het niet bewezen verklaard dat hij voor de moord veroordeeld kon worden. Hij kreeg 4 jaar wegens wapenbezit. Statie raakte bij de schietpartij zelf ook gewond en zit sinds die tijd in een rolstoel. 4 oktober is Internationale Dierendag. Stichting Dierenbescherming Curaçao gebruikt deze dag om aandacht te vragen voor het feit dat er nog steeds veel dieren mishandeld worden door hun baasjes. Er moet beter omgegaan worden met dieren, vindt de Stichting Dierenbescherming. Ook MFK-leider Gerrit Schotten roept op dat de overheid meer doet om preventief te voorkomen dat beesten worden mishandeld. Vandaag is bekend geworden dat de Russische inlichtingendienst heeft geprobeerd op 13 april om het wifi-netwerk te hacken van de Organisatie voor het Verbod op Chemische Wapens in Den Haag, het OPCW. Die aanval is verijdeld door de Nederlandse inlichtingendienst. In Nederland is geschokt gereageerd. Kamerleden zijn boos over de Russische agressie. Zelf ontkent Rusland betrokkenheid. De play-offs in het honkbal gaan gewoon door. Gisteren wonnen de Wildcats op Curaçao van de Marchena Braves met 12-5. En in Amerika was er een geweldige wedstrijd te zien van de New York Yankees met Didi Gregorius. De zoveelste Curaçaoenaar die het heel erg goed doet dit seizoen. Morgen moeten de Yankees tegen de Boston Red Sox. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.